Goedenamiddag. Blij dat u kijkt naar deze derde editie van Organ Pipes and Brass Rebels. Vanuit deze Sint-Pauluskerk door Koperquintet Brasserie en Nicola de Trooier aan het orgel. Zij begonnen met een stuk van Claudio Monteverdi. Het eerste deel uit zijn zogenaamde Maria Vespers of de Vespro della Beata Vergine. Dit is een verzameling muziekstukken, origineel voor zangstemmen en instrumenten, die Monteverdi schreef voor het Rooms-Katholieke avondgebed. De melodie klonk u misschien bekend in de oren. Monteverdi gebruikte ze ook als proloog van zijn beroemde opera L'Orfeo, de eerste opera ooit geschreven. In het volgende muziekstuk dat jullie gaan horen, neemt Brasserie u mee in een compositie van twee grootmeesters, Johann Sebastian Bach en Antonio Vivaldi. Bach was een groot bewonderaar van Vivaldi en van de Italiaanse muziekstijl in het algemeen. En hij maakte dus vele bewerkingen van zijn favoriete stukken van Italiaanse componisten. Zo is ook Bachs solo orgelconcerto in Re-klein een bewerking van Vivaldi's mooie concerto voor twee violen, strijkers en basso continuo. Wanneer Mark Goris aan Nicola voorstelde om dit concerto voor vandaag te bewerken voor koperquintet en orgel, was Nicola meteen enthousiast. Het roept voor hem immers vele herinneringen op, omdat hij het orgelconcerto al op 15-jarige leeftijd meermaals opvoerde en hij er met succes mee deelnam aan de Tenuto-wedstrijd voor jong muzikaal talent. Het concerto bestaat uit drie delen. In het eerste en het derde deel, bij de Allegro, hoor je het orgel als solist, begeleid door de koperblazers. En in het langzame tweede deel zullen verschillende instrumenten van het koperquintet afwisselend de solopassages vertolken. Veel luistergenot. Thank you.
Met het volgende stuk blijven we nog even in Italië, waar Ottorino Respighi in het begin van de 20e eeuw een trilogie van symfonische gedichten componeerde, waarin thema's uit het oude Rome centraal staan. De fonteinen in de eerste suite, Fontane di Roma, de pijnbomen in Pini di Roma en de feesten in Feste Romane. Het zijn stuk voor stuk briljante orkestwerken die men kan beschouwen als een symfonische liefdesverklaring van Respighi aan de stad Rome. Marc Goris bewerkte de tweede suite, Pini di Roma, voor orgel en koperquintet. De vier delen van dit stuk verklanken elk de sfeer in een andere omgeving waar zich pijnbomen bevinden. In het eerste deel hoor je kinderen dansen en spelen rond de pijnbomen van de Villa Borghese. In het tweede deel wordt de somberheid verklankt tussen de pijnbomen bij de catacombe, met muziek die gebaseerd is op een hymne uit de Gregoriaanse dodenmis. Tracht je in het derde deel voor te stellen dat je tussen de pijnbomen staat op de heuvel Janiculum, van waaruit je kijkt naar het nachtelijke Rome. Deze nachtelijke sfeer wordt weergegeven door de solo-cornet. Tijdens de muziek hoor je ook een bandopname van een nachtegaal, net zoals in de originele compositie van Respighi, wat voor in die tijd, in de jaren 1920, een heel vooruitstrevende compositietechniek was. Ten slotte zie je in het vierde deel de pijnbomen langs de Via Appia, waar in de ochtendnevel de Romeinse legioenen opdoemen. In het midden hoor je klagende gevangenen, verklankt door de bugel, tot ze overstemd worden
door de langzaam oprukkende massa van soldaten. Probeer u, terwijl u luistert, deze beelden voor de geest te halen van dat vier taferelen tussen de pijnbomen. De kinderen aan de Villa Borghese, de sfeer bij de catacombe, de blik op het nachtelijke Rome en de Romeinse legioenen.
Nog een optocht, maar in een heel andere sfeer, hoor je in het laatste stuk van dit concert. Elsa's processie naar de kathedraal van Richard Wagner uit de tweede act van zijn beroemde opera Lohengrin. Het verhaal van de opera Lohengrin is gebaseerd op middeleeuwse Germaanse folklore rond de verhalen van de Heilige Graal en verweven met historische personages. Het verhaal had zich deels hier vlakbij kunnen afspelen, want Elsa was de dochter van de hertog van Brabant, waartoe Antwerpen in de middeleeuwen behoorde. Zij wordt in het verhaal voortgered door een mysterieuze ridder die komt aangevaren over de Schelde op een bootje voortgetrokken door een zwaan. Elsa zal huwen met haar redder, die later Lohengrin blijkt te zijn, ridder van de Ronde Tafel. Tijdens Wagners prachtig statische, maar zeer romantische muziek hoor je Elsa en haar held voortschrijden naar het altaar. Geniet van de romantiek van dit laatste stuk en hopelijk tot een volgende keer in deze of een andere omgeving op een echt live concert.